We hebben samen 6 kinderen. Zoon van 22, die heeft ook extreme ADHD. We hebben dan nog een zoon, die is dan 20, die heeft dan ook ADHD. Die woont ook nog thuis. Nou, dat is dus Michel. Ja. Nou, Michel is een hele lieve jongen. En die heeft dus autisme, zwakbegaafd en noem het maar op. En ja, Danny hebben jullie net gezien. Heeft ook extreme ADHD. En dit is Angelique. Ik heb ook ADHD. Die heeft ook ADHD. Wat is helemaal niet erg. Als je op de 3 staat, daar hebben we nog 15 minuten en nog 5. Dus dan is 20 minuten nog. Want bij het opstapplak laat Michel met zijn broerke en zuske tenij lang wachten voordat hij maar de taxi kan. In het vermidden van al je oren jouwt dat een soort drukte. Voor de kinderen is het niet prettig omdat ze dus altijd gewend waren om opgehaald te worden. Altijd de structuur hadden van het autisme, de gewoonte van de dingen van dan doe ik dat, dan doe ik dat en dan doe ik dat. En dat is nu weg, dus de kinderen moeten daar heel erg aan wennen. Als ze invullen die bij een onreis is, dan, ja, vooral is Michel, die kan dan heel erg flippen. Straks hebben we de yes die het weer. Dan doen we het maas is het nog donker. De ene draaft die kant op, de andere draaft die kant op. Als ik een ticketje doe aan wat en ik maak, ze draven een decor. Maar ja, ik ben wel ouders niet alleen rijden en ze rijden net altijd even voorzichtig. Ja, ik ben goed opgehouden van thuis. Ik heb altijd kinderen met drugzangers. Die hebben geen pillen. Dus. Die zijn echt heel druk. Die zijn echt druk. Omdat hij het handicapt is, moet mem alle dagen de band alleen nooit opstapplak brengen. Dat is houden en keren. Oh, dat doen we niet. Michel, ik tel tot 3 en dan kom jij bij mij. Michel, pak je tas. Nee! Michel. Nee! Ik wil niet mee! Ik wil niet! Ik wil niet! Michel, nu. En dan hou je op. Rustig. En niet schreeuwen, want er zitten andere kinderen in de taxi. Nee! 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 Hé! Hé! Wat heb je er mis? De onrust was er, de medicijnen zijn niet ingewerkt goed. En ze zijn heel boos, gefrustreerd. Al die prikkels wat eromheen. Hè? Nou ja, zoals jullie het ook gezien hebben. Ja, het is heel zwaar.